beste kijkers, dit is Marjolein Doesburg. En Marjolein Doesburg heeft een boek geschreven, Eigen Koning Worden of Zelf Koning Worden. En wat is het voor boek? Het is een boek met, wat staat daarin? Het boek staat vol met allemaal verschillende losse blogs, columns, over het eigen koningschap. Ja, het eigen koningschap. Dus we hebben het niet over Prins Pils, maar we hebben alweer het u daar zelf aan de andere kant van de camera koning kunt worden door op een andere manier naar de dingen te kijken. En daar staat je boek vol met voorbeelden over. Is dat zo, Marjolein? Ja, dat klopt. Ik heb eigenlijk in mijn eigen achtertuin, in mijn eigen buurt gekeken naar dingen die ik zag. En daar op een andere manier naar gekeken dan wat je misschien normaal gesproken zou doen. Ja. Eén klein voorbeeldje. Een klein voorbeeldje. De kat kwam thuis met een vogeltje. En dat is natuurlijk heel sneu, want die was net het ouderlijke nest verlaten. Dus dat vogeltje heeft niet overleefd. Dus daar kun je dan inderdaad heel boos over worden. Aan de andere kant kun je ook denken, wauw, wat een wonderbaarlijk iets dat katten dit toch elk jaar weer zo doen. En dat die vogeltjes ook elk jaar weer doorgaan met nestjes maken. En dat dat toch de natuur is die dit zo laat gebeuren. Ja. Beste kijkers, Marjolein Doesburg, een succesvol wetenschapster. Heeft ook nog een gezin met een heleboel kinderen en een man, geloof ik. En dan nog een boek schrijven met dat soort opvallende inzichten. Het is toch maar iets wat je maar moet doen. Ik ga het er niet nadoen. En u kunt het lezen en het is maar dat u het weet.